Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Malta een nieuwe bestemming is voor studenten. Dat heeft Sidney Bicho-Justiana gezegd. Hij is de directeur van de stichting Studiefinanciering Curaçao. En in een interview met de Extra liet hij weten dat er meerdere mogelijkheden zijn voor studenten als ze in het buitenland willen studeren. Amerika was lange tijd heel erg populair, maar door maatregelen van de Amerikaanse president Donald Trump is dat lastiger geworden. Zo kunnen Curaçaose studenten niet meer terecht bij de Universiteit van Pensacola in Florida. Er zijn gesprekken met de universiteit in New York, Monroe. Ook heeft Canada laten weten foreigner-friendly te zijn, dus open te staan voor buitenlandse studenten. En ook Malta is dus nu een mogelijke bestemming voor studenten. Sidney Bicho-Justiana wordt er gewerkt aan meerdere mogelijkheden. Alles heeft zijn voor- en nadelen, maar er wordt geprobeerd om te zorgen voor goede bestemmingen voor onze studenten. 27 juli vertrekken de Beurzalen. Dat bleek ook uit een interview met de heer Justiana van de SSC. Op 27 juli zullen 165 studenten naar Nederland vertrekken via de SSC. Er gaan ook 39 naar andere landen dan Nederland. En in Nederland zijn Utrecht en Eindhoven heel populair bij de studenten. Daarna Den Haag, Amsterdam en Rotterdam. Maar in al die steden is er sprake van een probleem met huisvesting. Dat is een groot probleem in heel Nederland. En volgens Justiana wordt er over gesproken met de Nederlandse overheid, onder meer via het vierlandenoverleg en ook voor het interparlementair koninkrijksoverleg is het een onderwerp op de agenda. Illegale bouwwerkzaamheden gestopt. Het is een situatie waarbij mensen denken dat ze maar gewoon kunnen beginnen met bouwen en dan uiteindelijk, als het gebouw helemaal klaar is, erin kunnen gaan wonen, terwijl ze niet de vergunningen en de papieren hebben. Gisteren heeft het handhavingsteam van het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning samen met de politie een eind gemaakt aan enkele bouwwerken bij Cerro Fortuna Arriba. Daar werden meerdere illegale constructies stilgelegd en de huizen werden ook nog gebouwd op beschermd overheidsterrein. De autoriteiten gingen in gesprek met de eigenaren en bevallen hen om de bouw onmiddellijk te stoppen. Op datzelfde moment werden ook 7 personen zonder verblijfsvergunning aangehouden en werden 5 voertuigen en een motorfiets in beslag genomen. Quinsley P. heeft spijt van moord. De inmiddels 30-jarige Quinsley Poppen stond gisteren voor de rechter. Hij is verantwoordelijk voor de moord op een Chinese winkeleigenaar in 2013. Hij vluchtte daarna van Curaçao en bleef lang onder de radar, maar hij werd niet zo lang geleden toch opgepakt. Hij werd in 2018 bij verstek veroordeeld tot 18 jaar gevangenisstraf. Gisteren stond hij dus voor de rechter en gaf hij aan dat hij spijt had, dat hij 18 jaar was, dat hij niet wist wat hij aan het doen was, dat hij bang was, dat hij nooit de intentie heeft gehad om iemand te vermoorden en dat hij ging stelen om medicijnen voor zijn moeder te kunnen kopen. Hij verliet Curaçao omdat hij bang was dat hij 30 jaar gevangenisstraf zou krijgen. Hij woonde lange tijd op Dominica en is uiteindelijk daar opgepakt. Poppen stond op de opsporingslijst van Interpol. Hij kwam nu voor de rechter, maar op 9 oktober zal dus die zaak verder worden behandeld. Politour presenteert zich opnieuw. In Punda vond gisteren de herintroductie van Politour plaats. Deze organisatie bestaat al meer dan 13 jaar en richt zich voornamelijk op preventie in toeristische gebieden en het handhaven van orde en veiligheid. Ook biedt het hulp aan toeristen, aan bezoekers als er bij een incident zijn betrokken. De komende jaren zal Politour zichtbaarder zijn in de samenleving. Dat werd gisteren bekendgemaakt. En ook hebben ze een nieuwe logo, nieuwe uniformen en voertuigen. Politour zal binnenkort ook operationeel zijn vanuit Westpunt en de Handelskade. En natuurlijk ook nog bij het kantoor op Punda. Nee, van Sambiel, moet het goed zeggen. Dus ze hebben een hoofdkantoor op Sambiel. Ze zijn ook operationeel vanuit Westpunt en de Handelskade. Zo zeg ik het goed. Vergunning voor luxe hotel in Pietermaai. Pietermaai krijgt meer toeristische kamers en minister Charles Cooper heeft onlangs een bouwvergunning verleend aan de ontwikkeling van een hotel in de toeristische zone van Pietermaai.
Het nieuwe project, genaamd Pieter Meij 6769, bestaat uit een restaurant en 30 hotelkamers met elk een eigen privézwembad. Het project omvat 2 monumenten die gerestaureerd zullen worden en een nieuw gebouw dat zal worden opgetrokken op het terrein met een totale oppervlakte van 1000 vierkante meter. Het ziet er indrukwekkend uit en er zijn verschillende miljoenen klaar om de investering uit te voeren. Officiële opening van BYD op Curaçao, dat is de automerk BYD Build Your Dreams. Zij zijn een van de leidende automerken op het gebied van elektrische auto's en hybride auto's en hebben nu een showroom in de Kayatula Seridomi. Technologie van hoog niveau, zo werd gisteren aangegeven. En juist die focus op auto's die niet op benzine rijden of op diesel rijden, maar elektrisch zijn of beide kunnen, hybride kunnen rijden, is belangrijk voor de ontwikkeling van Curaçao, zo werd gisteren gezegd. Wij gaan naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want de staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Eddie van Marem, heeft laten weten dat er geen sprake is geweest van schending van mensenrechten van Venezolanen door Nederland. Hij reageert op een rapport van Amnesty International van vorig jaar. Daarin wordt gesteld dat Nederland zich bezig heeft gehouden met de deportatie van Venezolanen. Dat ze daar inmiddels geld aan hebben gegeven. Nederland wordt daarin beschuldigd, maar Van Marem schrijft in een brief aan de Tweede Kamer dat hij zich niet in die beschuldigingen kan vinden. Hij stelt dat Nederland financieel heeft bijgedragen aan een fonds ter bevordering van repatriëring van illegalen, maar dus niet betrokken is geweest of geen bijstand heeft geleverd op het traceren van Venezolanen, hun detentie en deportatie, aldus Van Marem. We gaan naar een interview met Dimitri Klose. Hij is directeur van NAAM en deze organisatie houdt zich natuurlijk bezig met antropologisch onderzoek. Geschiedenis van Curaçao is heel belangrijk en natuurlijk de blik naar de toekomst. We hadden het met hem over de slavernijherdenkingen, want na de excuses van Nederland is er geld beschikbaar gesteld en vinden op verschillende manieren slavernijherdenkingen plaats door verschillende organisaties. Excuus. We spraken met erover en kijken naar het interview met Dimitri Klose. Dimitri Klose van NAAM, we hebben een paar jaar geleden excuses van Nederland gehad. Slavernijverleden, herdenking is vanaf dat moment weer wat meer onder de aandacht gekomen. 1 juli zei de gouverneur tijdens de emancipatiedag dat het nog nooit zo uitgebreid gevierd was. We hebben een herdenkingscomité, we hebben heel veel onderwerpen, maar jij kijkt er misschien een beetje van een zijkant met heel veel kennis naar. Hoe doen we het tot nu toe, die herdenking van het slavernijverleden? Er zijn veel initiatieven opgekomen, moet ik zeggen. Vanuit Nederland is er heel veel geld natuurlijk gekomen voor projecten die aangevraagd zijn daarvoor. Dat is heel goed. Ik mis in zekere zin toch wel een coördinatie en een duidelijke blik of beleid waar we naartoe willen gaan daarmee eigenlijk. Dat is
een beetje toch wat ik mis. Mhm. We kunnen allemaal geld aanvragen. Er is heel wat ook gegeven, zoals ik al zei. Maar waarin komen al die projecten samen? Het is een beetje los van elkaar. Het is een beetje los van elkaar. Het is, dat mis ik nog altijd. En dat betekent niet dat het hele interessante onderzoeken en programma's en evenementen zijn. Maar dat totaliteit, waar coördineert het aan elkaar? En waar houden ze elkaar vast om tot, eigenlijk waarvoor het allemaal is uitgeroepen, om tot een betere kennisoverdracht te zijn. En de bewustwording van het geheel. Wat zou een doel moeten zijn dat we over 10 jaar terugkijken en zeggen van nou, nu weet de bevolking van Curaçao, heeft meer kennis hierover, weet wat er gebeurd is, maar ook wat de uitwerking van het slavernijverleden is? Ook. Ik denk dat het moet ergens komen waarbij we als identiteit kunnen begrijpen waar je vandaan komt en hoe dat zit en hoe wij onze heden ten daagse moeten kunnen zien in welke rol en wat er heeft daarin gespeeld. En daar moeten we meer aan werken? Ik denk dat wij daar meer aan moeten werken om toch even los van dat we alles los van elkaar zien, dat we dat iets meer bij elkaar moeten trekken en zeggen oké, dit is wat er gebeurd is, dit is wat er gaande was, maar dit zijn wij nu. En die bewustwording, hoe gaan we daarmee om en hoe proberen we daar binnen de heling daar iets aan te geven, dat we eigenlijk verder kunnen. Want het is, hoe ga je verder? Want je wil niet over 20 jaar, 30 jaar nog steeds die verdeeldheid hebben en nog steeds wijzende vingertje. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want honderden mensen protesteerden gisteren in Caracas om de terugkeer naar Venezuela te eisen van minstens 30 kinderen die tijdens het deportatieproces vanuit Amerika van hun ouders zijn gescheiden. De betoging vond plaats op een podium in de buurt van het VN-kantoor in Venezuela. Op de achtergrond was een groot spandoek te zien met de gezichten van 30 kinderen. De tekst luidde: kinderen, jullie zijn van ons, we willen jullie terug. Het zijn dramatische beelden als u ziet dat de ouders willen dat de kinderen ook naar Venezuela worden gehaald. Want sommige ouders zijn gedeporteerd terwijl de kinderen daar nog zitten. Een delegatie overhandigde een brief aan vertegenwoordigers van de Verenigde Naties in Venezuela, waarin werd opgeroepen tot dringende actie ten gunste van de terugkeer van de kinderen. Die zijn op wrede wijze van hun ouders gescheiden, aldus het document. Ze zijn nu naar de VN gegaan en ze hopen dat de VN daadwerkelijk iets kan doen voor de kinderen. Op 30 juni meldde de Venezolaanse regering dat 18 kinderen tussen 1 en 12 jaar waren ontvoerd. Sindsdien is het aantal meldingen van kinderen die van hun ouders zijn gescheiden toegenomen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er maandag weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.